terug de lof weer eens vleg. Maar het moeske heen gapperig. Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Verelen. Wist nog dat Hunuksnutje alleen eens hier te wachten en bij Boeloe thuiskomen zou? En wat dworre dat lang? Het dworre zo lang dat Hunuksnutje maar naar boeten ging op ziek naar zijn baas. En doet bij Boeloe thuiskomen weer, eindelijk, wie het hoentje nog hield dit voort. Wat viel de bij Boeloe hem schuldig. En doet elk de hoop al opjoen hier dat het hoentje nog thuiskomen zou. Hier ben ik, baas. Jannie en ik hebben een hele mooie joen. Wat zijn we nou belibje? Ik dacht dat het onwennig wist van mij. En nu zitten we hier maar te wachten. En wie er wel weinig van die. Miauw, nou ja, ik hier vanzelfs het meeste stel, mijn beer Boeloe. Maar oké. Miauw, maar vertel op, waar gaat zitten? Jannie en bij Boeloe binnen heel nieuwsgierig hoe het kind dat Hunuksnutje zo lang voortbleun is. Nou, ik weer eerst vanzelfs heel onwennig, baas. Jannie kan er van mij praten. Zo moest ik goelen. Miauw, ja wees. Ik tocht er al oer om een dwaske herriestoppers. Eerdopjes te keerpje. Miauw. Maar doet ik boeten kwam, wie er een geweldig, aardig en lief hondje. Goh, nou wat aardig. Dat wilst ik bij Wiek op het thee weer. Hast je naar je vriendinnen getroffen? Nee, het is een jongenshoen. Een vriend. En hij is heel lief. En hij wint het bij omke Willem. Nou, jou mij maar een aardige boarre, hè? Maar bij Boeloe vindt het alle prachtig. Dus Hunuksnutje had een vriendje. Geweldig, wat aardig. Wacht je, dan vertel ik het door omke Willem. Oh, wat zal erop zien? Rob de Ruud, wielste erheen rent. Hé, jongen, wat best op tuin. Hast zeker een goed zin, hè? Ja, dat haast, hè? Als verkering haast is dat. Hoi, omke. Ja, wees omke, ben ik op tuin. Want Hunuksnutje had een beetje verkering. Mooi, hè? Maar waar? Hé, waar is de gelukkige? Nou, omke, dat is omke zijn hoen. Nou maakt omke Willem heel het leidje. Maar jongen, dat kan ommers net. Mijn hoen is ommers een jonkjeshoen. En die van die ik. De tranen rollen hem over de wangen. Salakete. De Boeloe begreep er niet van. Maar omke, maar wat maakt het nou uit? Als ze me gewoon nog leer vinden. Rob de Ruud. Omke Willem klauwt hem eens even onder de pet. Ja, wat ik zei, jongen. Tja, wat maakt het er uit vanzelf? Als dan is ik bokkeliek. Wat ze me kwam al leer vinden. Correct, zo is het. En
daarnaast lekker sliepen.